Ja. Spreidingswet. Dit kabinet staat voor goed bestuur. En ik denk dat u ook in uw leiderschap goed bestuur wil laten zien. Ik denk dat de minister van Binnenlandse Zaken ook de relatie met gemeentes goed wil houden. U heeft een hoofdlijnakkoord getekend, dus dat is de bandbreedte. Maar er is denk ik wat ruimte ook in de volgorde der dingen. Bent u bereid om te kijken of het intrekken van de spreidingswet pas dan gedaan wordt op het moment dat er echt zicht is op een goede asielketen? Dus heel concreet, op het moment dat er niet meer gesleept wordt met asielzoekers in bussen naar Stadskanaal, maar dat we zien dat de druk op Ter Apel daadwerkelijk is afgenomen, en dat dan pas het intrekken van de spreidingswet in gang wordt gezet, zodat dit kabinet niet bewust ook chaos creëert in het land. Voorzitter, ik heb eerder over de spreidingswet gezegd dat in samenhang met de crisiswet en artikel 110, 111 van de Vreemdelingenwet moet worden gezien. En daarover heb ik gezegd dat, dat daar zorgvuldigheid belangrijker is dan snelheid. Mede gelet op de vele vragen die er ook in uw Kamer leven ten aanzien van de juridische houdbaarheid. Het kabinet kijkt er anders naar, maar zorgvuldigheid is daarvoor denk ik uiteindelijk dus uitermate belangrijk. Dat betekent dat we daar echt langs die lijnen van zorgvuldigheid zullen acteren. Maar het is wel een expliciete uitspraak die gedaan is dat we die stap willen zetten ten aanzien van het intrekken van de spreidingswet. Maar u weet, het intrekken van een wet kent ook zijn hele eigen procedurele lijnen. Dus er zijn nog vele momenten waarop wij in de Kamer, zowel hier als in de Eerste Kamer, met elkaar het debat zullen voeren. Althans, u met de minister van Asiel en Migratie over het intrekken van de spreidingswet. En daar verwijs ik naar. Ja, voorzitter, dank, want dit biedt een opening. Want zorgvuldigheid interpreteer ik dat je inderdaad pas begint aan het intrekken van de spreidingswet op het moment dat je weet dat je het probleem in Ter Apel niet groter maakt. Zo hoor ik dat. Nou, ik sprak hem uit als juridische zorgvuldigheid. Ja, maar ik vind zorgvuldigheid meer dan een juridisch alleen. Als wij met gemeentes afspraken maken en gemeentes waar we al heel veel taken aan toebedelen, gaan het hier nog moeilijker door krijgen. En dan heb ik het over Ter Apel in het bijzonder. Maar er zijn meer gemeentes die heel hard lopen voor het huisvesten van asielzoekers. Zorgvuldigheid gaat ook om zorgvuldig met gemeenten omgaan, zorgvuldig met mensen omgaan. Dus mij lijkt het ook van goed bestuur getuigen, van zorgvuldigheid, als je het intrekken van de spreidingswet pas doet op het moment dat je echt zicht hebt op een asielketen die gewoon humaan is en we niet meer met mensen aan het slepen zijn. Voorzitter, ik heb eerder uitgesproken dat ik hoop en verwacht dat de gemeenten in Nederland hun volle medewerking geven aan de minister van Asiel en Migratie om ten tijde van ook de komende zomer, maar ook in de periode daarna, alle medewerking te geven op basis van vrijwilligheid ervoor te zorgen dat zolang die instroom niet daalt, degenen die hier naar dit land komen ook fatsoenlijk onderdak krijgen in de asielopvang. En daar reken ik echt bij die gemeente op om die stappen met ons te zetten. Juist vanuit die verantwoordelijkheid van goed bestuur die we tussen de Rijksoverheid en de mede-overheden moeten borgen.